Deputaire steden willen nieuwe wiemoenen plaatsen in de IJsselmar en bij de Oosterdiek. Ondernemers en inwoners van Zuidwest-Friesland binnen daar poeroer. De nieuwe wiemoenen zullen ten koste gaan van het toerisme. Op oren plakken in de provincie binnen ze krijgt bliert met de plannen. Mijn vrouw zegt ook al, ik krijg dus weer in de tijd van de mensen om. De skieringen zijn een vetkopers. Die mond in de magen splessen. Nou, dat is verschrikkelijk. Dat maken we hier helemaal niet haar. Nevens burgemeester apotheker van Zuidwest-Friesland is er een goed alternatief. De Oosterdiek. Dat moet een energiediek worden. Daar zou dan misschien een mooie lienopstelling een 240 megawatt opleveren kunnen. En dan zeggen wij met de kop op Oosterdiek, dan hebben wij onze bijdrage wel leverd. De politiek is nog net uitsjoegen van het pleit van apotheker. Het is maar het punt, hoeveel kun je deel zetten? En hoe ziet dat eruit? We hebben een visualisatie van gekregen. Dus we kunnen precies zien hoe het eruit ziet nou. En dan rijst van, wat moeten we dan nog op balans zetten? En onze partij wil geen nieuwe wiemonden op balans zetten. We hebben een heel soort mensen die uit iets zin plak in het IJsselmar binnen. We hebben een heel stel die uit zeggen van nou zet ze vooral in het IJsselmar. Dus er is een breed verschaat aan meningen die het mensen hebben. Verdeeld door de 4 miljoen spreken er 99 mensen in op de hark zitten over het plaatsen van wiemoenen in de provincie. Op 17 december nemen de steden een definitief besluit daarover.